Het evangelie van Jezus Christus, zat Lukas dat beschreven had. Haadstik jongen. Neiter de tolve biemroppen hier, joeker hadden macht en gezag om alle duivels uit te bannen en meesken van ziekten aan te helpen. Dus stuurde er hadden daarop uit om Gods rijk aan te kondigen en zieken beter te maken. Hij zeidjen hadden, neem niet mij voor onderwijs, geen stok, geen reiszak, geen bree, geen geld. En geen een mij een dubbelstel klein hebben. Als jimme een keer erne een thuis hebben, moet je hem daar bloeien, en jimme uit dat plak weggaan. Binnen er gewoon dit jimme net in een huis hebben willen, dan moet je hem daar weggaan en je het stof van de voeten scootje als een waskoging verharren. Doe gang ze voet en reisgen de dwarpen aan, wil ze overal het blied boodschap brachten en de zieken beter maken. Nou kwam de tetrarch Herodes alles wat er voorviel te jaren. Hij weerde mij aan, omdat gewoon zijn Johannes de Doper is uit de deur verreest. Oren, Elia is verschijnd. En nog weer oren, een van de oude profeten is weer omkomen. Herodes zei, Johannes heb ik de holle afslaan litten, waar mij dit dan doch wezen, de man dat ik zulke dingen van jer. En hij die war om hem er eens onder eigen te krijgen. Toen de apostels weer omkwamen, vertelden ze hem alles wat ze dien heen. Hij nam haar mij naar de stad die Betsaïda heet. Dan konden ze eens onder elkaar wezen. Maar het volk kreeg er erg in en zette hem achterna. Doe liet er haren komen en spreek mij haren over Gods rijk. Die holpen we de moesten maken er beter. Doet de dijse wat omweer, gongen de tolve naar hem ta en zeiden, liet de meesten voortgaan, dat ze in het dwarpen hieromheen en bij de boeren onder dak en eten vinden, want we binnen hier in een verlitten orde. Maar hij zei zijn haren, jem zelfs moet de haren eten gaan. Zij zijn likwijls, maar we hebben ons net als 5 breien en 2 visken. Of we zouden heen gaan moeten en keepje eten voor al dat volk. Nou wien der zijn 5.000 man. Tsjin leerlingen zei er doe, liet haar zitten gaan in ploegen van lieke nog 50. Dat deden ze. Ze hielden haar alle jaren zitten te gaan. Toen namen de 5 breien en de beide visken, zeg op naar de hemel, spreek de dankzegging uit, breek ze en joeg ze aan zijn leerlingen om ze het volk voor te zetten. Ja, eten en kregen alle jaren zet. De stukken die ze oorheen waren bien waarvandelen, 12 kwarrevollen. Doet er dus liek me alleen in gebed weer, kwamen de leerlingen bij hem. Hij vreeg haar, Waar zeggen de meesten dat ik ben? ze antwoorden, gewoon zei Johannes de Doper. Oren, Elia. En nog weer oren zei ze, een van de oude profeten is weer omkomen. Toen zei het zijn haren, maar jimme, waar zei jimme dat ik ben? Petrus antwoordde, de Christus van God. Hij scherpe haren in dat aan geen een te vertellen. De meeste zoon zei er, moet nog gans ondervinden van de oudsten, hekenpriesters en leraars. Hij moet versmieten en derde worden, en de tredde dijs verriezen. Tjen alleman zei er, als iemand mij volgen wil, moet er hem zelfs wijscijferen. Alle dagen zijn kruis opnemen en mij navolgen. Want dit zijn lippen behouden wil, zal het verliezen. Maar dit zijn lippen verliest om mij, die zal het behouden. Wat jouwt het om is, als men de hele wereld al wint, maar jezelf verliest of knoeit. Want waar hem skammet voor mij en mijn woorden, voor hem zal de meeste zoon hem skammen, wanneer er komt in zijn heerlijkheid, en in die van zijn Heit en de heilige engels. Dit zeg ik jimme, onder de lui die hier stenen, binnen gewoon die net sterren zullen, eer ze Gods rijk schoon hebben. Een dag of 8 nader dat zijn hier, namen Petrus, Johannes en Jacobus mij de berg op om te bidden. Doe badde er dit. Wilst er in gebed weer veroren zijn wezen en zijn klein kwam een witte glas oer. Ineen staan er 2 mannen met hem te praten. Het wien Mozes en Elia. Die verschijnen in hemelse glas en zijn hoe te uiteen wezen zo die hem in Jeruzalem te wachten stier.
Petrus en die wienen van sliep bevangen, maar ze waren clear wekker en zagen zijn lichtglans en de beide mannen die bij hem stienen. Doet die bij Jezus wij gaan wonen, zei Petrus tegen hem, Master, het is goed dat wij hier binnen. Laat ons 3 tenten opzetten, 1 voor jou, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Hij wist net wat er door hier. Maar wist dat zij, kwam er een wolk als een skaat oer haar heen. En doet ze in de wolk rekken, waren ze bang. Toen kwam er een stem uit de wolk, dit is mijn zoon, hem heb ik uitgekozen, hartje naar hem. En de stem weer nog net voort, toen merkten ze ineens dat Jezus alleen weer. Ze hadden dat stil en praten in die dagen met geen een over wat ze zoen heen. Toen ze de orde dat de berch aankwamen, roen gans volk haar tjemete. In een roep een man uit de menigte, Master, schoenen Joris naar mijn zoon gaan willen. Ik bid het jou, want het is mijn enigste. Zo nou en dan pakt een geest hem aan. In een begint hij dan uit te razen en hem heen en weer te scoren, dat het skom hem op een moele stiert. Hij tramteert hem zo en wil hem zuiver net loslaten. Ik heb jouw leerlingen vragen om hem uit te bannen, maar ze konden het net. Jezus antwoordde, O, onleeuwig en dwergstriedig sky, hoe lang moet ik nog bij me blijven en je me verdragen? Breng jouw zoon hier maar. Toen hij eraan kwam, smeet de duivel hem over de grond en schudde hem slim heen en weer. Jezus verbeer de kwade geest, maakte de jongen beter en joeg hem aan zijn heid weerom. Elke een stier verheerd van Gods gruttens. Wil ze alle keren nog vol verwondering wien oor wat er die, zei het zijn leerlingen, jimme moet goed onthouden wat ik nou zeg. De meeste zoon zal oorleveren worden aan meeste handen. Maar ze begrepen dat ze net. Het blauw hadden zat zuster dat ze konden het net terugzien. Ze dwassen likwijls echt net op die worden invragen. Nu kregen ze der strijderaasje oer, waarvan hadden de grutste weer. Jezus, die het wel wisten wat ze tochten, helle doe een jonkje naar hem ta. Zette dat jonken hem del en zei tegen hadden, wat om mij dit jonkje opneemt, neemt mij op. Wat mij opneemt, neemt hem op die het mij uitstuurd had. Dat wat onder jimme de liedste wezen wil, die is de grutste. Johannes kwam ertussen en zei, Master, we hebben een zoon die dwaande wie mij in jouw naam duivels uit te bannen. En we hebben het hem verbeen, omdat er net een van ons is, die jou volgt. Maar Jezus zei tegen hem, verbied het hem net, want wat net tsjin jimme is, die is foar jimme. De dag dat er in de hemel opgenomen worden zou, kwam dichterbij. Daarom ging er wel bereid op wij naar Jeruzalem. Hij stuurde borden voor hem uit. Toen die onderwijs bij een Samaritaansk dorp kwamen, om daar een onderkomen voor hem klaar te maken, wonen de Samaritanen hem net opnemen, om ter naar Jeruzalem te wonen. Toen de leerlingen Jacobus en Johannes dat vernamen, zeiden ze, Heer, maar wie ze dat er vuur uit de hemel del komen moet en haar verdeeltje? Maar Jezus keerde hem om en zette haar te plak. Toen gingen ze naar een oorddorp. Onderwijs zei eens in hem, weet je maar heen gaan, ik ga mij. Maar Jezus zei tegen hem, de foksen hebben holen en de vogels nesten, maar de meeste zoon had niet om de holle op del te lezen. Tegen een oren eens zei er, ga mij. Die zei likwijls, laat me eerst weer omgaan om uw heid te begraven. Jezus antwoordde hem, laat de deden haar deden maar begraven, jou moet erop uit, om overal Gods rijk bekend te maken. Nog een oren zei, ja, ik ga mij hier, maar laat me eerst thuis afscheid nemen. Maar Jezus zei, iemand die aan het ploegen is en achterom zocht, is net de godelijke man voor Gods rijk. Haadstik 10. Daarna weesde de Heer nog 22 man aan en stuurde die 2 bij 2 voor hem uit naar alle steden en dorpen dat er zelfs heen zou. Hij zei zijn harren, de risping is grut, maar de arbeiders binnen minmachtig. Vreeg je daarom de Heer van de risping om meer arbeiders te sturen voor het inheljen.
Zet de stap erin en denk erom, ik stuur jimme als lammen midden onder de wolven. Neem geen jiltpongen, geen ransel en geen sandalen mee. Breng onderwijs geen groetenissen oer. Als jimme een huis ingene, zes dan eerst vrede oer dit huis. Als der een man van vrede wennet, dan zal jimme vrede wensk sinnes wezen. Maar is dat zo net, dan zal die vrede wensk bij jimme weerom komen. Alleen in dat huis mag je hem toch houden en eten en drinken wat ze hem vastzetten. Want waar het arbeidet, komt zijn leen te. Ren net van het ene huis naar het andere. Op alle plekken dat je komen en opgenomen worden, mag je hem eten wat je hem vastzet wordt. De zieken die er binnen helpen en zijn meesten zeggen, Gods rijk is dicht aan je te komen. Komen je in een plek dat ze je net te laten, gaan dan de straten op en zes, zelfs de moude van je staat die u aan de voeten zit, feier weer af. Die mag je houden. Maar denk erom, Gods rijk is dichterbij. Ik zeg je, voor Sodom zal het die days beter uit te houden wezen als voor die stad. Wee die Choarazin, wee die Betsaïda, want als in Tyrus en Sidon de grote wonders dien wien, die bij jimme dien binnen, dan zullen ze al lang te één keer komen wezen en in zekke God en Jiske zitten hebben. Maar voor Tyrus en Sidon zal het bij het oordeel beter uit te houden wezen als voor jimme. En do, Capernaum, toch sto vaak dat het optilt worden zoest on in de hemel? Nee, want in het derde rijk zulst del smieten worden. Dit naar jimme harket naar mij. Dit jimme versmiet mij. Dit mij versmiet hem die mij stuurt had. De twaënsantich kwamen blied weerom en vertelden, Heer, troch jouw namen jouwe ek de duivels haar onder uw del. Hij zei zijn haren, ik zeg de Satan als de weerlucht uit de hemel vallen. Ja, ik heb jimme de macht joen om oor slangen en scorpioenen heen te rennen, macht oor het hele leger van de vijand. Niet zal jimme kweerd waan, hoe dan ik. Blied met de jimme wezen, net omdat de duivels haar onder jem del jouwen, maar omdat jem namen in de hemel optekenen binnen. Doe wie het ek dat er optijn troch de Heilige Geest uitroep, ik loof je, jou Heit, Heer van hemel en aarde. Jo hebben die dingen verwezen en geleerden verborgen houden en ze eenvoudigen epenbieren. Ja, mijn Heit, sa wonen jo het hebben. Alles is mij in handen joen troch mijn Heit. En geen een weet wat de zoon is, als alleen de Heit. Geen een wat de Heit is, als alleen de zoon en elke een om wat de zoon het epenbieren wil. Doe keerde hem apart naar zijn leerlingen en zei, lokkig de eigen die sjoggen wat jimme sjoggen. Ja, ik zeg jimme, als profeten en koningen hienen graag zien willen wat jimme sjoggen, en jere willen wat jimme jere, maar het had haar net barre mocht. Toen kwam een wetgeleerde oerein om hem te hifken en zei, Master, wat moet ik doen om deel te krijgen aan het eeuwige leven? Jezus zei tegen hem, wat stiert er in de wet? Wat lezen jou daar? Hij antwoordde, du zulst de Heer din God lief hebben met din hele hart, din hele ziel, din hele kracht, din hele verstand en din naaste zoals die zelfs lief hast. Jezus zei tegen hem, dat is het goede antwoord. Doch het zo en jou zullen het leven houden. Maar hij wou hem zelfs grut houden en zei tegen Jezus, en waar is mijn naaste? Toen nam Jezus weer het woord en zei, er weer een man die reisde van Jeruzalem naar Jericho. Onderwijs viel er in de handen van rovers, die kleiden hem uit, ranselen hem aan, en doet ze voortgangen, lieten ze hem heel deel lezen. Toevallig kwam er een priester langs, die zag hem wel, maar roen aan de andere kant van de weg voorbij. Zo kwam er ook een leviet bij dat plak langs. Doet die hem zag, roen er ook aan de kant van de weg voorbij. Maar er kwam ook een Samaritaan, die het onderwijs weer bij hem langs. Doet die hem zag, kreeg er tegen met hem te doen. Hij ging naar hem toe, gaat olie en wien in zijn wonen en verbond die. Toen zette er hem op zijn eigen rietdier,
bracht hem in de herbergen en zwarge voor hem. De oren moons helle er 2 denarius voor het lucht en joeg die aan de kastelein. Maar de wudden, pas goed op hem. En als je meer kosten hebben, zal ik jou die op een vromreis betalen. Waarvan die treien, denkt jou, is nou de nijste van de man die in rovershanden vallen weer. Hij zei, die hem uit mij leien open had. Toen zei Jezus tegen hem, doch jou tenij, exa. Op haar reis kwam er eens in een dorp een vrouw die Martha hield en vond hem in haar huis. Die Martha hield een zuster, Maria, en die ging aan de voeten van Jezus zitten en harken naar zijn woorden. Martha likwijls moest iedere keer heen en weer, om ze een soort te bereiden hier. Doch joeg ze haar de reven bij en zei, Heer, kan jou het goed krijgen dat mijn zuster het betjenjen alleen van mij opkomen liet? Zes haar doch dat ze mij aanpakt. Maar Jezus antwoordde haar, Martha, Martha, oor een bulte dingen zitten jou in zwarg en nood. Het gaat likwijls maar om één ding. Maria had het beste part kezen. Dat zal haar net aannomen worden. Haadstik 11. Hij wier is eerne in gebed. Na Aren vrege een van zijn leerlingen hem, Heer, willen jou us bidden leren, Lukas ek Johannes het zijn leerlingen leerd had? Toen zei het zijn haren, als je me bidde, sis dan, Heit let jouw naam heilige worden, let jouw koninkrijk komen. Jou is alle dagen us duister breed. En voor jou is uw zonden, want wij verjouwen ek en elk die bij us in de schuld steekt, en let us net in verzieking komen. Hij zei ten haren, stel, een van jimme had een vriend en die komt midden in de nacht bij hem aan de deur en zei, vriend, leen mij 3 breien. Want een vriend van mij is op terugreis bij mij aankomen en ik heb niet om hem vat te zetten. En dat de man uit de huiswij antwoordt, let me mij rest, de deur is al op een squattel, de Ben en ik lezen al, ik kan er net aankomen om dat te gaan. Ik zeg jimme, als er al net van bed komt om hem het breed te gaan, omdat het een vriend van hem is, dan docht er het wel om die oren zo aanhoudt op het onfatsoenlijke aan en hij zal hem alles gaan dat er verlet van had. Zo zeg ik jimme, vreeg je en jimme zullen joen worden, ziek je en jimme zullen vinden, klop je en de deur zal voor jem open dien worden. Want elk die het vreegt, krijgt het, elk die het ziekt, vindt. En voor elk die het klopt, wordt open dien. Is er soms onder jimme een heid die als zijn zoon om een vis vreegt, hem in plaats een slangen jouwt? Of als er om een ei vreegt, hem een scorpioen jouwt? Als jimme nou al, zo verkeerd als jem binnen, jimme ben goede dingen witte te jaan, hoeveel te meer zul dan de hemelse heid, heilige geest jaan, aan die er hem om vreegje. Hij weer is dwaande een duivel uit de bannen, en dit stom makke. Doet de duivel eruit weer, koede stomme praten. De meesten verwonderen haar tegen, maar een paar van haren zijnen, bij help van Beelzebul, de opperduivel druut er de duivels uit. Oren wonen hem hiftje en vergen hem op een teken van boppen. Hij wist likwijls wat er in haar holle omgang, en zei, elke riek dat inwendig verdeeld is, giet eraan. Het ene huis dat instwat, neemt het oren mij. Als nou de Satan extra inwendig verdeeld is, hoe kan zijn riek dan bestaan? Zo zit het mij hem zeggen, ik zou mij help van Beelzebul de duivels uitbannen. En als ik mij help van Beelzebul de duivels uitdruw, van waar krijg je mijn eigen leur dan help bij het uitbannen? Daarom zullen dat je mijn rechters wezen. Maar als ik mij Gods help de duivels uitban, dan is Gods rijk al aan je met tak komen. Als een sterke, goed wapende man wacht houdt oer huis en heer, is al wat er had in veiligheid. Maar als er een komt die sterker is en hem verslacht, dan neemt hij hem zijn hele wapenreur aan, dat er op vertrouwde en verpatte buurt. Wat net mij mee is tsjin mee, en die net mij mee het volk bijenwaar brengt, jaagt het uitenwaar. Wanneer de kwade geest uit emmen wij gaat, waar het er om in 2 orden en ziek het der rest,
En als die net vinden kan, zei ik gaan waarom naar het huis dat ik uitgaan ben. En als daar aankomt, vindt daar alles aanvagen en kreeg in water. Dan gaat voort en haalt het zijn oorgeesten op, nog gemeener als hij zelfs. En ze gaan erin en zetten haar daar naar wenjen. En op het laatst is die man daar slimmer aan tag als eerst. Doet zo aan het wit weer, raap een vrouw uit de menigte lood, zegende de mem die het jou droegen en aan het borst gaan had. Maar hij zei, zegende binnen jeder die het naar Gods werk hartje en haar daaraan hadden. Doet het volk dicht om hem heen kwam te staan, nam het wit en zei, dit sky is een mensky. Het vergt een teken, maar het zal ooit geen teken krijgen als het teken van Jona. Want liek als Jona voor de inwoners van Nineveh een teken wie, zo zal de mensgezoon dat wezen voor dit sky. De koninginne van het zuiden zal bij het oordeel oproepen worden, tegelijk met de mannen van dit sky, en zal haar veroordelen. Ja kwam om eens van de uiteind van de wraad om de wijsheid van Salomo te jaren, en sjoch, hier is meer als Salomo. De inwoners van Nineveh zullen bij het oordeel opzetten komen tegelijk met dit sky. Ze zullen het veroordelen, want zij veroorden haar ten goede door het boodschap van Jona. En sjoch, hier is meer als Jona. Geen steekt een lampe op en zet die op een verholen stedel of onder de naadmeter. Nee, men zet hem op een stander dat elke een die inkomt licht had. De lampe van jouw lichaam is het eig. Als dat goed licht had, dan had jouw hele lichaam licht. Maar als het net doogt, dan zit jouw hele lichaam in het zuster. Denk er dus om dat het licht in jou geen zusternis is. Als jouw lichaam in alle hoeken en hernen verlicht is, dan zal het overal licht wezen, Lukas wanneer de lampe het volle licht op jou vallen liet. Aan het eind van zijn toespraak nodigde een fariseer hem uit de midjes bij hem te eten. Jezus ging het huis in en schikte bij de tafel. Doet de fariseer dat zegt, die het hem nee dat Jezus voor eten eerst net de handen wask. Maar de Heer zei tegen hem, ja, jimme fariseërs hemel je wel de buitenkant van beker en schotel, maar van binnen zitten jimme vol inklauwerigheid en gemeenens. Onverstanden dat jimme binnen, had dan de makker van de buitenkant echt de binnenkant net maken? Jou wat erin is, maar aan de ermen, dan hebben jimme alles schijn. Wij jimme fariseërs, want jimme wil een tiende part opbrengen van kruisement, wijnruut en alle greente, maar het recht en de liefde van God rennen jem aan voorbij. En dat laatste moesten jimme correct omdenken, zonder het eerste te letten. Wij jimme fariseërs, want jimme longer je op een vaste plakken in de synagogen en willen op een merk graag met achting groeten worden. Wij jimme, want jimme binnen als graven zonder merkteken. De meesten rennen daardoorheen zonder het te weten. Een van de wetgeleerden zei doet hem, Master, mijn zokste sissen komen jou us echt te nij. Hij zei, ja, wij ek jimme wetgeleerden, want jimme lezen de meesten net te dragen lasten op en stekken er zelfs geen vinger naar uit. Wij jimme, want jimme bouwen de tinkstjen op voor de profeten die troch jimme verraden deerde binnen. Daar bewezen je mij dat jimme het eens binnen met wat jimme verraden dienen. Die maken haar deel en jimme zwargen voor een steen. Daarom had God in zijn wijsheid zijn, ik zal haar een profeten en boodschappers sturen. Gewoon daarvan zullen ze deze oren achtervolgen. Daarom moet dit geslacht hem verantwoorden voor al het profetenbloed dat vergeten is van de schepping van de wereld af. Voor het bloed van Abel en dat van Zacharias, die het ombracht is tussen het wijrijkalter en de tempel. Ja, ik zeg je wetgeleerden, dit sky zal hem daarvoor verantwoorden moeten. Wij jimme wetgeleerden, want jem hebben de klei tot de kennisse wijnomen. Zelfs binnen jem daar net ingaan en alle oorden die daarin wonen hebben jem keert.
Doet er naar buitengang begonnen de wetgeleerden en farizeeërs hem verheftig aan te vallen en oer een bulte dingen uit te vregen. Ze loerden erop of ze hem op een van zijn dwudden vangen konden. Haadstik 12. Doet in die dagen duizenden mensen te heep rondween, zo volle dat ze haast oeren waar hen en waarden begonnen met zijn taspraken, eerst voor zijn leerlingen. Pas op voor het soerdij van de farizeeërs, dus geen hilligens. Niet is om eens bedutsen dat net ontdutsen worden zul, en geheim dat net bekend wordt. Daarom, alles wat jimme bij tjuster zijn hebben, zul bij lucht jet worden, en wat jimme in het eer fluisteren hebben in de binnenkamers, zul luid op het dakken verkondigen worden. Tsjin jimme, mijn vrienden, zeg ik, wees net bang voor harren die het lichaam deeltje en verder neer dwaan kennen. Ik zul jimme aanjaan voor wat jimme bang wezen matte. Wees bang voor hem die het niet ter derde had, ek nog de macht had om jem in de hel te smieten. Ja, ik zeg jimme, wees bang voor hem. Jil de moske net 4 voor een dubbeltje, en net 1 van dien wordt vergeten bij God. Ja, ek de heren op jimme holle binnen alle jaren telt. Wees net bang, jem binnen meer wurg als een soort mosken bien wordt. Ik zeg jimme, elk die het van mij opkomt bij de meesken, voor hem zal de meeske zoon opkomen bij Gods engels. Maar dit mij net kennen wil voor de meesken, die wil ik net kennen voor Gods engels. Elk die het in de meeske zoon ingeet, die zal het verruwen worden. Maar die lastert in de Heilige Geest, die zal het net verruwen worden. Als ze hem opbrengen naar de synagogen en hem voor magistraten en machthebbers slepen, zit er dan net oor in hoe en wat jimme daartjen inbrengen en sissen zullen. De Heilige Geest zal jimme om eens wel injaan wat er op dat stuit krijgt zijn worden moet. En uit de manigte zei hem, Master, sis mijn broer dat er het erfskip mij mee deelt. Maar Jezus zei hem, man, waar had mij oer jimme stelt als rechter of notaris? Verder zei het Herren, denk erom, hoe je jem voor alle begeerigens, want voor geen een gaat het leven aan bij wat er bezit, al had er nog zo volle. Op een keer vertelde Herren deze gelijkenis. Het land van een rijk man hield er een stier gedien. Doe vregen hem zelfs aan, wat moet ik daarmee aan? Ik heb ommers geen ruimte genoeg om de vrucht te bergen. Hij zei, dit zal ik doen, ik zal de squoren die ik heb aanbreken en grutter bouwen. Dan slag ik daar al dat eten en mijn oren God in op. Dan zeg ik tegen mezelf, man, du hast nou een squandere varie te lezen. Voor gans jaren genoeg. Neem het er nou maar eens van. Eet en drink en wees fleurig. Maar God zei tegen hem, dwaas die sto bist, deze nacht nog wordt din leven opeerske. Wat beschrept hast, voor waar zal dat wezen? Zo geet het mij een die het voor hemzelf schatten garret, maar net rijk is bij God. Zijn leerlingen zei er, zit net in Noed oor het leven, of er wel eten is en lieke men oor het lichaam, of er wel klein binnen om aan te doen, want het leven is meer als eten, en het lichaam meer als de kleding. Zorg eens naar de ravens. Ze zitten net, ze rispen net, ze hebben geen kelder en geen squoren. Nee, God voor het ze. En hoe staan jimme net boppen die vogels? En waarvan jimme kan mijn praktisaties zien libben een jaren langer meidje? Nou, als jimme dan het meeste net eens kennen, wat doe je dan oor het oren in Noed te zitten? Zorg eens naar de lelies, hoe ze waaksen. Ze spinnen net en ze weven net, maar ik zeg jimme, zelfs Salomo met al zijn pracht, wie zo mooi net in het klein als een van dien. Als God nou zo kleid, wat jut op het veld groeit en morgen in de oven smieten wordt, hoeveel te meer zal er het jimme dwaan, liets leeuwigen. Daarom moet jimme ek net altijd in een skrap wezen om etende en drinkende te blijven. Zit daar net te slim oor in, want dat binnen alle keer dingen dat de meesten van de vraat zo voor in de skrap binnen. Jimme Heit weet dat jimme daar verlet van hebben. Nee, zet jem zin op zijn koninkrijk. En al dat oren krijgen jimme daarop ta. Wees net bang, mijn lietse keppel, want jimme Heit had jem het koninkrijk tatocht.
verkeep je wat jimme hebben, en jou mij leefde. Meid je jem zelfs pongen die het net slieten. Een hemelske schat die het net belunet, dat geen dief bijkomen kan, en die geen mot vernielt. Want daar jimme schat is, daar zul jimme het wezen. Houd de riem om een mul en de lampen op. Doch als de lui die op haar heer wachtje, er van de bruiloft weer komt, om hem daar op slag in te letten als er komt en op het door kloppet. Gelukkig binnen feinden die de heer als er komt wekker vindt. Ja, ik zeg jimme, hij zal de mulriem omdwaan, haar om de tafels kikken litten en er zelfs bij langs gaan om harren te betjennen. Als er die mannen zat treft, ekkel wordt het midden in de nacht dat er thuis komt, of nog later, dan binnen ze gelukkig. Denk je maar om, als de heer weten hier hoe let de dief komen zou, dan hier er net in zijn huis inbrekken litten. Jimme moet ek een reis staan, want op een uur dat jem hem net verwachtje, komt de meisjeszoon. Toen zei Petrus, Heer, doele jou met die gelijkenis alleen op us of op elkeneen? De Heer zei, waar is nou de vertrouwde en verstandige huisbeheerder die de Heer oer de borden stellen zal en die harren op uren en tijd het eten tapat? Gelukkig is die feind die de Heer bij zijn thuiskomen daarmee dwaande vindt. Ja, ik zeg jimme, hij zal hem het beheer jaan oer alles wat er had. Maar als dan iemand bij hemzelf zegt, mijn Heer is net zo hastig mee komen, en als er dan de feinden en fammen begint te slaan, eet en drinkt en hem zelfs dronken bornt, dan kan die feind zijn Heer wel eens thuiskomen op een dag dat er hem net verwachtet, en op een stuit dat er daar geen betinken op had. Zijn Heer zal hem dan met stwa houden en hem het lot delen laten van het trouwe lezen. De feind die het goed wist hoe zijn Heer het hebben wou, en doch niet naar die zijn zin taret en dien had, zal om raak aanranselen worden. Maar hij die zonder het te weten dingen docht, dat er bruien van vertjenet, zal maar een licht waan krijgen. Elkeneen die het volle kriegen had, zal volle van verge worden. Wat meer iemand tabetrouwd is, namens de meer zal van hem eerske worden. Ik ben komen om vuur op de aarde te smieten, en wat wou ik graag dat het al oplagen weer. Maar ik mag een doop ondergaan, en dat beneert me slim. Wie het maar voorbij. Toch nemen dat ik komen weer om vrede op de aarde te brengen? Nee, ik zeg je geen vrede, maar twaspeld. Van nou aan zullen 5 uit 1 huishouding tsjinnen waar staan. 3 tsjin 2 en 2 tsjin 3. Heit tsjin zoon, zoon tsjin heit, mem tsjin dochter, dochter tsjin mem, skwanmem tsjin skwandochter en skwandochter tsjin skwanmem. Verder zei er nog tsjin het volk, als je me een wolk opkomen zorgen in het westen, zeg je me voort, het giert op een reinen, en dan komt het extra. En als je me vernemen dat de wind uit het zuiden komt, dan zeg je me, het wordt gleun hit, en dan komt het extra. Comediespelers dat je binnen, wat er op aarde en aan de loft te zien is, daar kunnen je me wel wijs uit worden. Waarom dan net uit wat deze tijd te zien jouwt? Waarom vind je hem zelfs net uit wat er jocht is? Als jou met de tsjinpartij naar de heilige heren rennen, beziek je dan om onderwijs nog van hem aan te komen. Oors koeder jou wel eens voor de rechter slepen. De rechter zal jou in handen jaan van de politie en de politie met jou in het tichthuis. Ik zeg jou, daar komen jou voor vers net weer uit, eer jou de laatste cent betellen hebben.